Welkom bij Kikker TV. Achter mij staat de watertoren van Oostburg. Vinden jullie ook dat dit een van de mooiste gebouwen van Zeeland is? Wij namelijk wel. Nou, kunt u allereerst eens vertellen wie je bent? Ik ben Johnny Berends en ik ben beeldend kunstenaar. Oké, en het klopt dat u de druppels daar heeft geschilderd? Ja, dat klopt. In 1994 heb ik een ontwerp gemaakt voor de muurschildering op de watertoren en die heb ik zelf gerealiseerd in 1995. Oké, en kunt u eens vertellen wat het betekent? Ja, je ziet eigenlijk een barst of een scheur waaruit druppels water naar buiten vloeien. En de vorm van die barst en die druppels die heb ik me eigenlijk door laten inspireren door de wonde zoals die eeuwenlang werd afgebeeld in de schilderkunst. In de borst van de gekruisigde Christusfiguur. En hier op de toren heb ik dat uitgewerkt tot een verzelfstandig beeld. Dus het is eigenlijk, je ziet eigenlijk een hele stoere, monumentale toren. En door die barst daarin te schilderen met die druppels op die manier, probeer ik eigenlijk ook een soort kwetsbaarheid te verbeelden. Oké. En waarom denkt u dat dit gebouw een van de mooiste van Zeeland is? Ik denk los van de muurschildering. Ik was me er al heel bewust van voordat ik daar een ontwerp voor gemaakt heb voor het gebouw. Vond ik eigenlijk dit al een van de mooiste gebouwen van Zeeland. Vooral om zijn architectonische waarde. Wordt hij ook nog een keer opnieuw geschilderd? Nou ja, zoals je ziet, ziet hij er echt wel grauw uit. En vooral met dit weer ook. En, er is de afgelopen zomer een actie gevoerd om de druppels neer te herstellen. Die actie is ook geslaagd en dat houdt dus in dat ik komende zomer weer op de hangbrug sta om de druppels opnieuw te schilderen. Oké, misschien dat we daar ook wel bij kunnen zijn om te filmen. Nou ja, je bent welkom. Dit was het weer voor Kikker TV. Bedankt voor het kijken en vergeet niet te stemmen.